الله، كيف حالكم؟ بخير؟ بس met jou. الله يبارك فيكم. ختمة فصله. Alhamdulillah, nog niet klaar man. Mooie dag. وقال الله عز وجل van ons en jullie accepteren. Amen. آمين. Beginnen inshallah. Inshallah. Bismillah. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Beste broeders, beste zusters. Gisteren hebben we het verhaal gehad van onze vader. Van onze vader Adam alayhi salam. En wij allen stammen af van deze profeet. Een geweldige man die is geschapen door Allah azza wa jal met zijn hand subhanahu wa ta'ala. En Allah azza wa jal heeft Adam en daarmee de mensheid uitverkoren. Dat zij beter zijn en dat zij belangrijker zijn dan de engelen en dan de demonen, de djinn. En na Adam vervolgden de mensen. En daarom heeft Allah azza wa jal ons ook geschapen. Khala'ifa fil ard. De ene generatie volgt de andere generatie op. Maar in de begintijd, de kinderen van Adam alayhi salam en de hele mensheid, die hadden slechts één religie. Zij waren op de tawhid. Zij kenden geen shirk. Iedereen zou Allah alleen aanbidden. Zoals staat in Sahih al-Bukhari, dat Ibn Abbas radiyallahu anhuma heeft gezegd, mensen zouden Allah azza wa jal 10 eeuwen aanbidden. En de letterlijke Arabische betekenis, of de letterlijke Arabische trefwoord is qurun. En een qarn kan een eeuw betekenen, en dat is de meest bekende betekenis, maar het kan ook een generatie betekenen. En het is bekend dat vroeger mensen werden 1000 jaar. Adam alayhi salam bijvoorbeeld was 1000 jaar, maar ook Nuh alayhi salam, die 10 generaties daarna is gekomen, die is ook 1000 jaar geworden. Ala kulli hal, 10 generaties lang zouden mensen Allah alleen aanbidden. En toen kwam shirk. En toen ontstond voor het eerst in de mensengeschiedenis veel goderij, afgoderij. En was het nodig dat Allah azza wa jal een profeet zou sturen naar de mensheid. Sterker nog, een boodschapper. En niet alleen een profeet. Want Adam alayhi salam, die was een profeet. Maar Nuh alayhi salam, en dat is degene die bekend staat bij de christenen en de joden als Noah. Nuh alayhi salam was niet alleen een profeet, maar ook een boodschapper van Allah azza wa jal. Wat is het verschil tussen een boodschapper en een profeet? En wat is het verschil tussen een profeet en een boodschapper? Het verschil is, barakallahu fikum, dat elke boodschapper per definitie een profeet is. En dat niet elke profeet per definitie een boodschapper is. Waarom niet? Omdat de boodschapper ook echt komt met iets nieuws. Met een nieuwe boodschap. Met een nieuwe oproep. Terwijl een profeet in navolging kan komen met datgene wat voor hem is geweest. Dus de profeet die komt terwijl iedereen bijvoorbeeld op de islam is. Terwijl iedereen goed bezig is. Net als Harun na Musa. Yani Harun kwam niet met iets nieuws. Hij kwam alleen ter bevestiging met datgene van wat Musa alayhi salam zei. Maar Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Mohammed sallallahu alayhi wasallam, dat zijn boodschappers, die hebben dus een hogere positie en die hadden ook een zwaardere taak. En de eerste boodschapper was dus Nuh alayhi salam. Allah zegt in de Koran, Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuh. Allah azza wa jal zegt, ik heb aan jou, wij hebben aan jou geopenbaard. Net als hoe wij aan Nuh hebben openbaard. En de boodschappers na jullie. Of de profeten na hem. Dus de eerste boodschapper. Degene die echt kwam met een boodschap. Dat was Nuh alayhi salam. Adam had voor de rest geen boodschap. Want dat was niet nodig. Allah heeft hem geschapen in het paradijs. En hij was zelf de eerste mens. En hij verrichtte geen shirk. Dus daar was geen sprake van. Na 10 generaties begon shirk. Na 10 generaties begon afgoderij. En was het dus nodig dat Allah azza wa jal Nuh,
had gezonden om uit te nodigen naar het tawhid. Want dat is namelijk wat elke profeet doet. Uitnodigen naar het tawhid. La ilaha illallah. De profeten, barakallahu fikum, die wouden geen koningen worden. De profeten, die wouden geen macht. De profeten, die wouden geen geld. Profeten wouden geen fame of succes of wat dan ook. Het enige wat zij willen is dat de mensen op het juiste pad zijn. En dat siert een echte uitnodiger tot Allah Azza wa Jal. En hiermee, barakallahu fikum, dit is een van de grootste kenmerken hoe je een oprechte prediker kan onderscheiden van een valse prediker. Nuh alayhi salam die zei, zoals meerdere malen is vermeld in de Koran, Nuh alayhi salam die zei, فَمَا سَأَلْتُكُم مِّنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ. Ik vraag jullie niet om beloning. Ik vraag jullie niet om geld. Mijn beloning is op Allah. Mijn beloning is bij Allah. En in de andere surah, Surat Hud, zei Nuh alayhi salam nog een keer. وَيَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ. O mijn volk, ik vraag jullie geen geld, want mijn beloning is bij Allah. Een ware prediker die geeft. En een ware prediker die neemt niet van de mensen. Naam, de huur moet betaald worden, de kosten moeten betaald worden. Maar dat komt simpelweg doordat de umma jouw kosten dekt via een moskee of via een school waarin jij een salaris hebt als docent of wat dan ook. Maar wat je ziet, die cursussen online, offline, die worden gegeven en dan €100 voor 2 maanden of €80 voor 4 keer of zelfs €900 voor een cursus per jaar. En dan garanderen ze jou de Koran van kaf tot kaft. En dat soort garanties die onmogelijk zijn om te geven binnen de islam en bij de geleerden. Wallahi, met alle respect, dat staat ver weg van de da'wa, van de oproep van de profeten. En dat staat ook ver weg van de kenmerken van een oprechte uitnodiger. Een uitnodiger naar Allah die wil dat mensen de zondes laten. En dat zij leven op de Koran en de Sunnah. Voor de rest, we vragen niks van andermans portemonnee. Ik heb het niet over Arabische lessen of bepaalde Koranlessen die heel intensief zijn. Ik heb het over lezingen. Ik heb het over lessen die omwille van Allah worden gegeven. En wat we zien deze dag is dat er zelfs in eenmalige lezing in een theater wordt gegeven of in een zaal. En de entree is dan €20 of wat dan ook. Wallahi, dit is ver weg van de uitnodiging van de profeten. Kijk, het woord van Allah is zwaar. Dat mensen qala Allah, qala Rasul gaan accepteren is zwaar. We maken het niet nog zwaarder door ook het geld van de mensen te willen hebben. Sterker nog, we geven juist zodat mensen de islam en de juiste boodschap accepteren. Dus, een van de argumenten, een van de sterke argumenten van Nuh alayhi salam en alle andere profeten, is dat ze zeiden, we vragen jullie niet om geld. Ja, doe niet alsof we macht willen hebben, alsof we willen heersen, alsof wij koningen willen zijn. Nee, het enige wat de profeten wouden van de mensen is dat zij geloofden in la ilaha illallah. Niks of niemand heeft het recht om aanbeden te worden, behalve Allah Azza wa Jal. En dit siert een oproeper naar de waarheid. Namelijk, dat een ware prediker, die roept op tot Allah. En niet tot zichzelf, of zijn clubje, of zijn secte, of wat dan ook. En helaas gebeurt dit heel vaak. En het zal je verbazen als je erachter komt hoe vaak dit gebeurt. Dus, Nuh alayhi salam, die kwam na 10 generaties. En die nodigde uit tot het tawhid. Die wou de tawhid, het monotheïsme, de oproep tot het aanbidden van Allah vernieuwen, verbeteren, opnieuw leven blazen bij de mensen, want het was verpest, want het was verdraaid. Mensen waren massaal shirk gaan plegen, afgoderij. Wat is de reden? Adam is een profeet en Nuh alayhi salam is ook een profeet en een boodschapper. Wat is de reden dat in deze 10 generaties dat mensen van islam naar koffer zijn gegaan? Wat is de reden waarom de mensen vaak worden? Is het één keer? Zijn één keer
en wij laten de islam en wij worden kuffar? Of is dit in stapjes gebeurd door middel van de duivel? Zoals je waarschijnlijk al kunt raden, barakallahu fikum. Het is in stapjes gebeurd. En zo is de duivel. Hij doet alles stap voor stap. En de duivel die neemt alle tijd. Het kan zo zijn dat de duivel bij ons, bij jou en mij, een zaadje plant. En de intentie is dat onze kinderen of onze kleinkinderen ongelovigen worden. Dus, met andere woorden, de duivel heeft totaal geen haast. En aan ons, beste moslims, de plicht om de wegen van de duivel af te snijden. Om hem de pas af te snijden. En daarom zegt Allah Azza wa Jal: وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. En volg de voetstappen van de duivel. Allah zegt niet volg de duivel niet. Hij zegt nee, volg de mee, barakallahu fikum, hoe het volk van Noach in kufr is gevallen. Hoe het volk van Noach alayhi salam in ongeloof is gevallen en de mensen daarvoor, zodat je ook een beetje snapt hoe de duivel te werk gaat. En dat is de reden, barakallahu fikum, een van de redenen waarom Allah deze verhalen noemt in de Koran. Zodat je begrijpt hoe de duivel te werk gaat en zodat je het patroon herkent. Want weet dat de geschiedenis zichzelf herhaalt. Wal'iyadu billah. Allah Azza wa Jal heeft het verhaal van Noach in vele surah van de Koran genoemd. In surat al-A'raf, in surat Yunus, in surat Hud, in surat al-Anbiya, wal-Mu'minun, wal-Shu'ara, de dichters, wal-Ankabut, wal-Safat, en in surat al-Qamar, de maan. Sterker nog, er is een hele surah die heet surat Noach alayhi salam. Zodat je weet hoe geweldig dit verhaal was, maar ook hoe belangrijk dit verhaal was. Barakallahu fikum. De duivel die kwam naar de mensen terwijl zij verdrietig waren. Waarom waren zij verdrietig? Zij waren verdrietig omdat hun voorbeeldfiguren waren overleden. Yaghouth, wa Ya'uq, wa Nasra en een persoon genaamd Wud. En dit waren hele grote aanbidders. Dit waren hele goede moslims. Let op, deze mensen zouden hierna zelf aanbeden worden. Maar hunzelf, zij waren geen slechte mensen. Dit waren hele goede mensen. Net als Isa alayhi salam, net als Jezus, vrede zij met hem. En alayhi salam betekent dus vrede zij met hem. Jezus, Isa, was een hele goede man. Sterker nog, hij is een profeet van Allah Azza wa Jal. En hij is het woord van Allah Azza wa Jal. Hij heeft nooit opgeroepen tot het slechte. Hij heeft alleen maar tot het goede opgeroepen. Maar de mensen na hem, die hebben de religie verdraaid. En die hebben hem aanbeden naast Allah Azza wa Jal. En die hebben hem tot zoon van Allah gemaakt. Ver verheven is Allah boven datgene wat zij zeggen. Al-Muhim, deze vrome personen, die waren overleden. Wie waren deze vrome personen? Dat waren Yaghouth, wa Nasr, wa Ya'uq. Zoals Allah Azza wa Jal zegt in de Koran, dat Noach alayhi salam tegen hun zei, wa qalu la tadharunna alihatakum. Deze afgodenaren, deze mushrikien zelf, die zeiden, laat jullie goden niet. Wa la tadharunna, en laat niet, waddan, wala suwa'an, wala yaghutha, wa ya'uqa, wa nasra. Dit waren mannen. Waddan, en dat was de eerste die werd aanbeden, zeggen de geleerden. En Suwa' en Yaghouth en Ya'uq en Nasr. Tayyip. Dit waren hele goede moslims. Op een gegeven moment waren zij overleden. Net als hoe elk mens overlijdt en hoe elk mens sterft. En hun broeders, die waren heel verdrietig. Die waren heel verdrietig. Toen kwam de duivel. En terwijl hun dus in verdriet waren en emotie. En de duivel zei, zal ik voor jullie geen beeldjes maken? Zal ik voor jullie geen standbeelden maken? Zodat jullie kunnen kijken naar deze personen. Al zijn ze dood. Hun standbeelden zitten nog in jullie huizen. En dan in jullie gebedsplaatsen ook. Dan kijken jullie naar hun in jullie moskeeën dus. In jullie tempels
gebedsplaatsen en dan gaan jullie gemotiveerd zijn om nog meer te bidden. En zij zeiden, ja, dat is een goed idee. Dus deze mensen hadden geen slechte bedoelingen en de duivel was sluw. Hij zei niet gelijk shirk. Hij zei niet gelijk, ik ga kuffar van jullie maken. Nee, hij zei, ik ga beeldjes van jullie maken. Beeldjes van levende zielen. En zo gezegd, zo gedaan, in hun gebedsplaatsen waren er dus beelden van deze heilige goede mannen. En ook in hun huizen waren er ook beeldjes. Vergelijkbaar met de Boeddha-beeldjes die je nu overal ziet. Die zie je in de tempels, maar die zie je ook bij de ongelovigen thuis. Tayyip. Deze eerste generatie, die zou geen ongeloof plegen. Die zouden alleen Allah aanbidden. Maar elke keer als zij kijken naar deze beeldjes, dan waren zij dus gemotiveerder om te bidden. Zo gezegd, zo gedaan. En alles ging heel lang goed. Tientallen jaren, misschien zelfs honderden jaren, ging dit goed. Deze mensen stierven ook. Net als hoe hun voorgangers, hun helden waren gestorven. En toen kwamen hun kinderen en hun kleinkinderen. Tayyip, deze kleinkinderen en hun kinderen, die hebben deze heiligen niet meegemaakt. Het enige wat zij weten zijn die beeldjes. Waarom hebben onze vaders, waarom hebben onze ouders deze beeldjes geplaatst bij ons thuis en in de gebedsplaatsen? Deze informatie verwaterde. Deze informatie verwaterde. En toen kwam de duivel weer. Dezelfde duivel, la'anahullah, mogen Allah hem vervloeken. Die eerst zei, zal ik niet deze beeldjes voor jullie maken, zodat jullie harder je best gaan doen om te bidden. Hij kwam weer en hij zei tegen deze nieuwe generaties, deze kinderen en kleinkinderen, weten jullie waarom jullie vaders deze beeldjes hadden? Omdat ze deze beeldjes zelf zouden aanbidden. Deze beeldjes, die waren tussenpersonen. Tussen Allah en jullie. Jullie zijn te zwak om Allah direct aan te bidden. Wie zijn jullie? Allah gaat niet van jullie accepteren. Aanbid deze beeldjes. Vraag deze standbeelden. Vraag deze afgodsbeelden. En zo ontstond de shirk, barakallahu fikum, door middel van het afbeelden van levende wezens. Begrijpen jullie nu waarom de geleerden zeggen, het is haram om thuis foto's op te hangen? Het is haram om beeldjes te hebben van levende zielen en foto's van levende zielen thuis opgehangen te hebben. Weten jullie waarom? Omdat hier een stukje verering in zit. En de islam wil dat Allah Azza wa Jal de enige is die vereerd wordt. Een praktische voorbeeld om het nog dichter bij jullie te brengen, zodat we het nog beter gebruiken. Nog beter begrijpen. De foto van een koning bijvoorbeeld. In Marokko of waar dan ook, welk islamitisch land dan ook. Je ziet foto's van koningen. Ja, die foto wordt met zulke respect behandeld. Zo moet je het zien. En na een aantal generaties komen er mensen die niet weten wie dit is. En de shaitaan maakt hun wijs dat dit een god was. Die aanbeden zou worden. Zo is er shirk ontstaan in de ummah. Barakallahu fikum. Dus wat wil de islam? De pas afsnijden. Shirk, afgoderij voor zijn. En daarom is het verbod op beeldjes en het verbod van het ophangen van foto's etc. gekomen. Want dit is de manier hoe shirk is verspreid in het volk van Nuh alayhi salam en voor Nuh alayhi salam. Het verheiligen van vrome mannen en het maken van afbeeldingen, het maken van standbeelden. En bij de eerste generatie ging het goed en daarna ging het steeds minder, totdat er een nieuwe generatie kwam en die aanbaden hun naast Allah Azza wa Jal. En dit is de shirk, dit is afgoderij, dit is veelgoderij, dit is de grootste zonde die een mens kan doen. Dus pas hiervoor op, barakallahu fikum. Al-muhim, Allah Azza wa Jal, die had dus Nuh alayhi salam gezonden om da'wa te verrichten. En het volk van Nuh, dat waren hele moeilijke mensen. Nuh alayhi salam heeft hun 950 jaar uitgenodigd tot Allah Azza wa Jal. En Allah Azza wa Jal zegt daarover in Surat Nuh: Inna arsalna Nuhan ila qawmihi an anzir qawmaka min qabli an ya'tiyahum adabun alim. Wij hebben Nuh naar zijn volk gestuurd, zegt Allah Azza wa Jal. En hij zei: waarschuw jouw volk. Allah zei tegen Nuh: waarschuw jouw volk voordat
er een pijnlijke bestraffing tot hen zal komen. Want het ongelovig zijn is niet vrijblijvend. In de dunya kan je ervoor kiezen om ongelovig te zijn, zonder dat je de resultaten altijd direct ziet. Maar in het hiernamaals, wallahi, je zult het voelen. Wallahi, je zult het ervaren. En dan zul je spijt hebben op het moment wanneer spijt geen zin meer heeft. Dus Noach die nodigde zijn volk uit tot Allah. Wat zei hij tegen hun? Qala ya qawmi, inni lakum nadhirun mubin. O mijn volk, ik ben voor jullie een duidelijke waarschuwer. Wat wil je van ons? An i'budullah, wattaquhu wa ati'un. Aanbid Allah alleen en vrees hem en gehoorzaam mij. Waarom? Omdat hij de boodschapper is van Allah. Wat is de beloning die zij zullen krijgen en die wij krijgen als wij geloven in Noach en in Mohammed sallallahu alayhi wa sallam? Yaghfir lakum dhunubakum. Hij zal jullie zonde vergeven. Wa yu'akhirukum ila ajalin musamma. En Allah geeft ons uitstel tot een vastgesteld tijdstip, tot de dag des oordeels. Inna ajalallahi idha ja'a la yu'akhar. Voorwaar, als het tijdstip van Allah komt, kan het niet uitgesteld worden, als jullie het maar weten. Dus Noach, die nodigde uit tot Allah en die nodigde uit tot het tawhid. En elke oproeper, wanneer jij praat met een ongelovige, niet hebben over sigaretten of over muziek of over bijzaken. Nee, je grootste focus moet zijn op één zaak en dat is la ilaha illallah. Geloof in Allah alleen. Als dat in orde is, dan komt de rest op orde. Maar als iemand niet gelooft in Allah en jij praat met hem over heel veel bijzaken, je moet beginnen bij het begin. Barakallahu fikum. Noach die nodigde zijn volk uit. Dag en nacht. 950 jaar. Maar het had weinig zin. Want het was een lastig volk. En dit is ook een bewijs dat soms het ligt niet altijd aan de uitnodiger. Of aan de stijl waarop diegene uitnodigt. Het ligt echt aan de mensen. Vaak die willen gewoon niet. Noach alayhi salam die zei: Qala rabbi inni da'awtu qawmi layla wa nahara. Mijn Heer, ik heb mijn volk dag en nacht uitgenodigd. Falam yazidhum du'a'i illa firara. Maar mijn uitnodiging, toen ik ze uitnodigde, dat zorgde er alleen maar voor dat zij nog meer zouden vluchten. Wat deed dit volk van Noach? Zodat je begrijpt hoe erg deze kuffar waren. Wa inni kullama da'awtuhum. Elke keer als ik hun uitnodig, litaghfira lahum, zodat u hun zult vergeven. Ja'alu asabi'ahum fi adanihim. Zij plaatsten hun vingers in hun oren. Wastaghshaw thiyabahum. En zij bedekten zichzelf met hun kledingstukken. En net als nu wat je soms ziet, iemand bedekt zichzelf in zijn kleding of zijn t-shirt over hem heen of wat dan ook. En daarnaast nog zijn vingers in zijn oren. Met andere woorden, hij wil niet horen. Zo was het volk van Noach alayhi salam. Wa asar'u. En zij bleven hierop koppig. Wastakbaru istikbara. En zij waren zeer hoogmoedig. Maar Noach die bleef doorgaan. Thumma inni da'awtuhum jihara. Ik nodigde hun openlijk uit. Hardop. Thumma inni a'lantu lahum. Wa asrartu lahum israra. Zegt Noach alayhi salam. Vervolgens nodigde ik hun openlijk uit. Maar ook stiekem. Maar ook privé. Yani soms helpt het niet dat je iemand openlijk adviseert. Dan adviseer je hem 1 op 1. En soms helpt 1 op 1 niet. Dan adviseer je diegene openlijk. Al-Muhim, Noach alayhi salam heeft alles geprobeerd. En hij zei tegen hun: فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Ik zei tegen hun: vraag jullie Heer om vergeving. Want hij vergeeft. Allah vergeeft. Het enige wat jij moet doen is oprecht om vergeving vragen. Dan krijg je niet alleen vergeving, maar ook barakah. En daarom zei Noach: يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. En hij zendt vanuit de hemel regen in overvloed bij jullie neer, op jullie neer. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ. Als jij constant om vergeving vraagt, Allah zal je bezittingen geven. Hij zal je geld geven en rijkdom. وَبَنِينَ. En kinderen. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ. Hij zal al-Jannah voor jullie maken, tuinen.
وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. En jullie krijgen rivieren. En hij bleef ze uitnodigen. Kom tot het geloof. Vraag om vergeving. Jullie krijgen Jannah. Jullie krijgen rijkdom. Jullie krijgen kinderen. Je krijgt alles van Allah. Terwijl hij jou niet eens nodig heeft. Maar ze wouden niet luisteren. En Noah, die werd bijna hopeloos. Of beter gezegd, hij had verdriet. Want het is toch jouw volk. En daarom, beste broeders en zusters, deze uitnodigers, die waren van hun eigen volk. Die waren geen buitenlanders. Omdat iemand die echt iemand is van midden de community, een jongen van het volk, die voelt mee met zijn mensen. Niet net als een of andere buitenstaander, die komt zijn zakken vullen en hij gaat weg. En daarom zei Nuh alayhi salam ook, Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Wat is er toch met jullie, dat jullie de grootheid van Allah niet inzien? وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا. En hij heeft jullie in verschillende stadia geschapen. Yani eerst als een baby, eerst als een stukje klompje, en daarna de ziel erin, en daarna lichaamsdelen, en daarna als baby, kleuter, volwassen man, bejaard, etc. Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Zien jullie niet hoe Allah de 7 hemelen heeft geschapen en de maan en de zon, etc. Yani volop argumenten. Volop argumenten verrichtte Nuh alayhi salam en vertelde Nuh alayhi salam 950 jaar. Sommigen zeggen hij heeft de profeetschap gekregen toen hij 50 was en hij bleef 950 jaar uitnodigen naar Allah azza wa jal, maar weinig luisterde, wal-iyadu billah. Waarom? Zij waren verdronken in ashirk. En Nuh alayhi salam, die op een gegeven moment werd hij boos en hij verrichtte dua tegen hun. Hij verrichtte een smeekbede tegen zijn volk na 950 jaar en die smeekbede werd verhoord. Hij zei, Rabbi innahum asawni. O mijn Heer, zij zijn ongehoorzaam aan mij. Wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. En zij volgden degene van wiens bezittingen en kinderen hun alleen maar in verlies zullen vermeerderen. Met andere woorden, zij hebben de boodschap niet geaccepteerd. En zij waren ook hard. En zij waren ook smerig tegenover Nuh alayhi salam. En zij zeiden ook, laat jullie afgoden niet. En laat Yaghouth niet. En laat Wad niet. En ook geen Suwa' en Yaghouth en Ya'uq en Nasra. En die heiligdommen. Vader zou zeggen tegen zoon, niet deze heiligdommen verlaten. Yani blijf op de shirk. Ibn Kathir, rahimahullah ta'ala, zegt in het Bidaya wa Nihaya, dat een vader tegen zijn zoon zou zeggen, zodra die zoon volwassen was, luister, pas op voor Nuh. Pas op voor Nuh, want hij gaat tegen jou zeggen, verlaat deze beeldjes en dat moet jij niet doen. Nuh alayhi salam, die had dus geduld met hun, maar na honderden jaren raakte het geduld op. En Nuh alayhi salam, die verrichtte dua tegen zijn volk. Wat leren wij hieruit, barakallahu fikum? Dat is dat het uitnodigen naar de islam geen momentopname is. Sommige mensen zeggen van, ja, diegene wil niet luisteren. Diegene wil niet praktiseren. Diegene wil niet komen tot de islam. Ik heb 3 keer met hem gesproken. Ik heb 10 keer met hem gesproken en het heeft geen zin. Tayyib, Nuh alayhi salam heeft honderden jaren gesproken. En hij heeft 950 jaar uitgenodigd tot Allah azza wa jal. Beste broeders, beste zusters. Degene die uitnodigt naar Allah met kennis en met wijsheid, die is net als een boer die zaadjes aan het zaaien is. Jij bent iemand die in de akker, jij bent zaadjes aan het zaaien. Jij weet niet welk zaadje gaat planten. En jij weet niet welke bloemetje het mooiste zal zijn. En dat wordt ook niet van jou gevraagd om dat te weten. Het enige wat van ons wordt gevraagd is om te blijven uitnodigen tot Allah azza wa jal. Direct en indirect, online, offline, 's nachts, overdag, hardop, zacht op. En of het wordt geaccepteerd of niet, dat is niet aan ons. Dat is aan Allah azza wa jal. Wij zullen nooit beter zijn dan Nuh alayhi salam. Maar toch werd Nuh voor gek verklaard. En elke profeet, die werd tot gek verklaard. Allah azza wa jal zegt,
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. We hebben voor jou, o Mohammed, geen boodschapper gestuurd, behalve dat de mensen zouden zeggen, dit is een tovenaar of dit is een bezeten gek. En zo ook degene die de sunnah praktiseert van de profeet sallallahu alayhi wasallam. Degene die zich correct bedekt. Degene die haram geld weglaat. En degene die haram aanbiedingen afslaat. Mensen verklaren hem voor gek. Maar wallahi, zij zijn degene die gek zijn. Want zij zijn degene die hun religie aan het verkopen zijn. En hun hiernamaals aan het verpesten zijn. Al-Muhim, Nuh bleef uitnodigen tot Allah Azza wa Jal. En wie geloofde in hem? Weinig. En degenen die in hem geloofden, dat waren de zwakkelingen. Dat waren niet de mensen van status en de prinsen en de presidenten en de leiders. Nee, dat waren de zwakkelingen en dat waren de nobodies. En dat gebruikte de heren en de bazen van zijn volk, de stammenleiders, ook als argument. Ze zeiden, وَمَا نَرَاكَ اتَّبَعَكَ إِلَّا الْأَرْذَلُونَ. Yani, wij zien dat alleen de zwakkelingen jou volgen. Yani de nobodies, de nietsnutten. Maar dat zijn juist de mensen die de waarheid volgen en de waarheid het snelst accepteren. Toen Abu Sufyan bij Herakl was, Heraklius, en hij vroeg hem over Mohammed sallallahu alayhi wasallam, zoals staat in Sahih al-Bukhari. Herakl, de leider van de Romeinen, die zei tegen Abu Sufyan, wie volgt Mohammed? De rijke, de sterke of de zwakkere? Wat zijn de meeste van zijn volgelingen? Wie zijn de meeste van zijn volgelingen? Abu Sufyan zei de zwakkelingen. De zwakkelingen. En Herakl die zei klopt. Want dat zijn de volgers van de profeten. Kijk, de zwakke mensen, de onderkant van de maatschappij, die heeft niks te verliezen. En die horen de oproep tot verandering. En de oproep tot het volgen van de waarheid. En zij accepteren gelijk. Want zij hebben geen belangen die zij op het spel zetten en die zij verliezen. Maar die grote mensen die alles al voor elkaar geregeld hebben en die al aan de top staan van de maatschappij, die zijn bang. Ze zijn bang om hun macht te verliezen en hun kracht en hun koningschap en hun leiderschap en hun geld en hun aanzien. En dat is de reden waarom zij vaak uit hoogmoed de waarheid niet hebben geaccepteerd. Zowel het volk van Nuh, zowel de farao bij Musa alayhi salam en ook zo Quraysh bij Mohammed sallallahu alayhi wasallam. Vooral in het begin en sommige van hun tot aan de laatste dag. Dus wanneer jij uitnodigt naar Allah Azza wa Jal, weet dat er meer armen en meer zwakkeren jouw uitnodiging zullen accepteren dan de grotere. Klopt, je wil graag dat een groot bekend persoon met status en aanzien jouw da'wa accepteert, jouw uitnodiging accepteert en dat diegene zich bekeert of praktiseert op de dien van Allah. Want daarmee krijg je een heel groot bereik, nogmaals niet voor jezelf, maar voor het woord van Allah Azza wa Jal. Maar een persoon moet niet denken, alleen de slappelingen volgen mij, alleen de zwakkelingen volgen mij, want dat zijn juist de mensen waarin de baraka zit. En dat zijn de volgers van de profeten. De profeet sallallahu alayhi wasallam zei, O Allah, schenk ons liefde voor de masakin. O Allah, schenk ons liefde voor de arme mensen, voor de zielige, armoedige mensen. Nuh alayhi salam, zijn volk zei tegen hem, je bent gek geworden, je weet niet waar je het over hebt. En zij zeiden, je bent maar een mens. Yani alsof een profeet per se een engel moet zijn. En zij plaatsten hun vingers in hun oren en hun kleding over hun lichamen. Zij bedekten zichzelf met hun kleding en zij plaatsten hun vingers in hun oren. En Nuh alayhi salam die bleef uitnodigen totdat het niet meer kon. Totdat het niet meer kon en totdat hij het zat was. En Allah Azza wa Jal die zei tegen hem, luister, bouw een schip. Bouw een schip. Want niemand die gaat meer in jou geloven, behalve de mensen die nu al in jou hebben geloofd. Behalve de mensen die nu al in jou hebben geloofd. En Nuh alayhi salam, die was bezig met het bouwen van een schip, midden in de Sahara. Midden in de Sahara. En mensen verklaarden hem weer voor gek. Ze zeiden tegen hem, ja Nuh, je leeft in een Sahara. En ze zouden hem uitlachen. Ze zouden langslopen en uitlachen. En ze zouden tegen hem zeggen van,
Keef, waarom bouw jij een schip? Er is geen water hier, et cetera. En Nuh alayhi salam, die luisterde niet naar hun. Net als hoe hun zelf niet zouden luisteren naar het woord van Allah azza wa jal. En hij bleef doorbouwen aan dit schip. Puur vertrouwende op Allah azza wa jal alleen. Puur vertrouwende op Allah azza wa jal alleen. En toen dit schip af was, zei Allah azza wa jal tegen hem: Laat iedereen van jouw volk die in jou gelooft stijgen op dit schip. En pak ook van elke dier 1 paar. Dus bijvoorbeeld een vogeltje, pak een mannetje en een vrouwtje. Een schaap, pak een mannetje en een vrouwtje. Elke soort dier die op de planeet leefde, daarvan moest hij een koppel op het schip laten zijn. En ook dus alle gelovigen, die mochten hierop. En de woede van Allah azza wa jal daalde neer. En de woede van Allah azza wa jal daalde neer op het volk van Nuh alayhi salam. En weet, wanneer de woede van Allah azza wa jal neerdaalt, dat niemand ervan kan vluchten. Niemand kan vluchten van de woede van Allah azza wa jal. Allah gaf de hemelen het bevel om water te laten stromen. Allah gaf de aarde het bevel om water te laten barsten. Om water te laten barsten. En de hemelen die stortten ook water en alles overstroomde. Alles overstroomde en iedereen die stierf. En iedereen die verdronk, behalve het volk van Nuh alayhi salam. Het echte volk van Nuh alayhi salam. Daarmee bedoelen we de gelovigen. En dit was hun bestraffing. Want op een gegeven moment was het volk van Nuh alayhi salam zo hoogmoedig dat ze zeiden: Ja Nuh, qad jadaltana. Je hebt vaak met ons gediscussieerd. Fa'aktharta jidalana. En je hebt veel met ons gediscussieerd. Fa'tina bima ta'iduna. Kom met datgene waarmee jij ons dreigt. In kunta minas sadiqin. Als jij tot de waarachtige behoort. En als jij echt de waarheid spreekt, kom maar met die bestraffing van Allah azza wa jal. En Nuh alayhi salam zei: Qala innama ya'tikum bihillah. Allah die zal ermee komen, insha, wanneer hij wil, als hij dat wil. Wama antum bimu'jizin. En jullie zullen niet kunnen ontsnappen. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum. En zie je mijn advies? Dat heeft geen zin als ik jullie advies wil geven. In kan Allahu yuridu an yughwiyakum. Als Allah jullie wil laten afdwalen. Dus Nuh alayhi salam die zei: al deze woorden die ik tegen jullie zeg en al mijn advies, het heeft geen zin als Allah niet wil dat jullie niet worden geleid. Met andere woorden, gedraag je niet hoogmoedig en beter geloven jullie in Allah azza wa jal totdat het te laat is. En Allah die zei dus tegen Nuh alayhi salam: Lan yu'mina min qawmika illa man qad aman. Niemand zal meer geloven behalve degene die al gelovig zijn. Fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Dus treur niet over datgene wat zij doen en over datgene wat zij deden. En hij moest een schip bouwen. En elke keer als zij langskwamen, dan zouden zij hem uitlachen. Maar Nuh alayhi salam die zei: In taskharu minna, als jullie ons uitlachen, als jullie ons bespotten, naskharu minkum kama taskharun, dan zullen wij jullie ook bespotten, zoals jullie ons bespotten. Yani wij zullen jullie ook uitlachen, wacht maar. En wie het laatst lacht, die lacht natuurlijk het best. Want wanneer de bestraffing van Allah azza wa jal komt, en wanneer de gelovigen gered worden, dan zullen zij lachen en dan zullen zij blij zijn met de redding van Allah azza wa jal. En dan zullen zij ook de ongelovigen uitlachen, omdat zij hun juist eerst zouden bespotten en voor gek zouden verklaren. Al-Muhim, Nuh alayhi salam, die bouwde zijn schip. En hij zei tegen iedereen: stap op het schip. وَقَالَ ارْكَبُوا فِيهَا بِسْمِ اللَّهِ مَجْرَاهَا وَمُرْسَاهَا. En hij zei: ga aan boord. In de naam van Allah zal zij varen. Zal dit schip varen. En in de naam van Allah zal dit schip aanmeren. Inna Rabbi la ghafurur rahim. Mijn Heer
is Ghafoor, vergevingsgezind, Rahim, de meest genadige, subhanahu wa ta'ala. En dit schip, die zou dus varen, en de golven die waren heel groot, net als bergen, zoals Allah Azza wa Jal zegt in de Koran. وَهِيَ تَجْرِي بِهِمْ فِي مَوْجٍ كَالْجِبَالِ. En zo voer het schip met hen over golven die zo hoog waren als bergen. Maar er was de zoon van Nuh alayhi salam. Nuh, die had een zoon. En die zoon die wou ook niet in hem geloven. We hadden eerder gezegd dat het volk van Nuh heel koppig was. En heel hoogmoedig. En zij wouden niet in hem geloven. Zelfs zijn vrouw, die heeft nooit in hem geloofd. En ook zijn zoon. En dit was heel zwaar voor Nuh alayhi salam. Dus terwijl Nuh alayhi salam al op het schip was. En het schip was aan het varen. Water begon te storten. Zag hij zijn zoon. En Nuh alayhi salam, die riep hem. En hij zei, Ja bunay, o mijn zoon, irkam ma'ana. Kom met ons aan boord. Wala takum ma'al kafirin. En behoor niet tot de ongelovigen. Maar zijn zoon, die was koppig. En hij zei, قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. Ik zal naar een berg rennen. Ik zal naar een berg begeven. En die berg, die zal mij tegen het water beschermen. Met andere woorden, ik ga op een berg en het komt goed. Hij wou niet geloven in zijn eigen vader Nuh alayhi salam. Terwijl hij de waarheid voor hem zag. En Nuh alayhi salam die zei, قال لا عاصم اليوم min amrillahi illa man rahim. Nuh zei, op deze dag is er geen bescherming tegen het bevel van Allah, behalve degene die hij genade heeft geschonken. Wahala baynahum al-mawj. En de golven kwamen tussen hen. De golven die kwamen tussen vader en zoon. Tussen Nuh en zijn zoon. Fakana min al-mughraqin. En zijn zoon die behoorde tot degene die waren verdronken. En het deed Nuh pijn. En hij zei tegen Allah Azza wa Jal, Rabbi inna ibni min ahli. O mijn Heer, mijn zoon behoort tot mijn familie. Wa inna wa'daka al-haq. En uw belofte is de waarheid. Wa anta ahkamul hakimin. En u bent de beste beoordelaar. U bent de beste beoordelaar. Wat was deze belofte van Allah Azza wa Jal? Waar heeft Nuh het over? Allah Azza wa Jal had Nuh beloofd dat de gelovigen bevrijd zouden worden. En de gelovigen die zouden gered worden. En zo ook zijn familie. Maar Allah Azza wa Jal, die beschouwt alleen de moslims tot familie. De ongelovigen die zijn geen familie. Al zijn zij onze eigen bloed en vlees. De echte familie, dat zijn onze broeders omwille van Allah. Die hebben getuigd dat la ilaha illallah waarheid is. Dat niemand het recht heeft om aanbeden te worden behalve Allah. En Allah Azza wa Jal die zei, Ja Nuh, innahu laysa min ahlik. Innahu amalun ghayru salih. O Nuh, hij behoort niet tot jouw familie. Waarlijk, het is geen goede daad. Dit is geen goed persoon. فَلَا تَسْأَلْنِ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْم. Vraag mij niet over datgene waar jij geen kennis over hebt. Inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Ik vermaan jou, zodat je niet tot de onwetende hoort. En Nuh alayhi salam, die toonde gelijk berouw. Die toonde gelijk berouw aan Allah Azza wa Jal. Dus kijk, iemand kan de zoon zijn van een profeet. Maar als diegene niet zelf zijn best doet. En als diegene niet zelf wil. Dan kan zijn eigen vader en de opvoeding van zijn eigen vader die een profeet was. Niks voor hem betekenen als diegene zelf geen stapje zet. Dus geef dit ook mee aan onze kinderen, barakallahu fikum. Leg hun uit dat wij hun uitnodigen tot Allah Azza wa Jal. Dat wij hun de Koran leren en de Arabische taal en de sunnah van de profeet sallallahu alayhi wasallam. Dat wij hun onze islamitische waarden en principes meegeven. Maar uiteindelijk zijn het je eigen daden. Uiteindelijk zijn het je eigen goede daden. Of je slechte daden waarover je of waarmee je afgerekend zult worden op de dag des oordeels.
En daarom zei de profeet sallallahu alayhi wasallam: Ja Fatima, bintu Muhammad, salini min mali ma shi'ti, la ughni anki min Allahi shay'a. O Fatima, dochter van Mohammed, vraag mij van mijn geld wat jij wil. Ik kan niks voor jou betekenen tegenover Allah Azza wa Jal. Yani zelfs de profeet sallallahu alayhi wasallam, zelfs Mohammed sallallahu alayhi wasallam, die kan niks voor zijn eigen kinderen betekenen als zij niet zelf hun best hebben gedaan. Dus geef dat mee aan onze families en aan onze vrienden en geliefden. Dus Nuh alayhi salam, die moest gedwongen afscheid nemen van zijn eigen zoon. En dat was heel zwaar. Want het is je eigen bloed en je eigen vlees. Maar Allah Azza wa Jal beschouwde zijn zoon niet eens als familie van Nuh alayhi salam, omdat diegene ongeloof heeft gepleegd aan Allah Azza wa Jal. Wat leren we hieruit? Barakallahu fikum, dat Allah Azza wa Jal op één moet staan. Voor onszelf, voor onze partners, voor onze eigen kinderen. Heel veel mensen die weten dat iets haram is. En die weten dat iets verplicht is. Maar zij laten de verplichtingen. Zij laten de bevelen van Allah. Of zij doen toch iets wat haram is. Waarom? Ja, omdat mijn kind dat wil. Omdat mijn kind die zonde wil. Mijn kind wil per se uitgaan. Mijn kind wil per se muziek of wat dan ook. En mijn dochter die wil geen hijab of wat dan ook. Wallahi, zij zullen van jou vluchten op de dag des oordeels. Zorg ervoor dat je geen zonde verricht voor jezelf. Laat staan voor een ander. En zorg ervoor dat je geen verplichting laat. Dat je geen bevel van Allah Azza wa Jal laat voor jouw vrouw of voor je man of voor je kinderen. Want wallahi, op de dag des oordeels is het nafsi, nafsi. Iedereen zal zeggen, mezelf. Ik wil alleen mezelf redden vandaag. Wallahu al-musta'an. Dus Nuh alayhi salam, die verloor zijn zoon. En dat is heel zwaar voor een vader. Maar dat lag niet aan de vader, dat lag aan de zoon. Je kan niet een ander kwalijk nemen voor een mislukte opvoeding, als diegene zijn best heeft gedaan. Allah Azza wa Jal houdt hem daar ook niet verantwoordelijk voor. Dus doe jullie best in de opvoeding, maar weet dat het uiteindelijk aan Allah Azza wa Jal ligt of een persoon wordt geleid of niet. Dus verricht heel veel dua en verricht heel veel sadaqa en vraag aan Allah Azza wa Jal of hij onze kinderen allemaal wilt leiden. We vragen dat aan hem, subhanahu wa ta'ala. Dit was het verhaal van Nuh alayhi salam. Een da'wa, prediken van 950 jaar tot Allah Azza wa Jal. Maar weinig mensen hadden geaccepteerd. En hieruit leren we dat je gewoon moet doorgaan met het oproepen naar Allah Azza wa Jal. En dat de resultaten niet in onze handen zijn, maar die liggen in de handen van Allah Azza wa Jal alleen. En wat we ook leren van dit verhaal van Nuh alayhi salam, is dus het hebben van geduld en het niet ingaan op het feit wanneer mensen je uitlachen of mensen je vernederen, wanneer jij zeker weet dat je bezig bent op het pad van Allah Azza wa Jal. En wat we ook leren van het verhaal van Nuh alayhi salam, is dat we niet moeten kijken naar geld, of dat we niet moeten verwachten dat we iets krijgen van de mensen als het gaat om de woord van Allah Azza wa Jal. Het woord van Allah Azza wa Jal moet gratis en voor niks verspreid worden onder de mensen. Een khutbah Jumu'ah mag nooit geld kosten. Een lezing of wat dan ook, dat mag nooit geld kosten. Maar dat moet puur zijn omwille van Allah Azza wa Jal. Beste broeders, beste zusters, wij zijn de slaven van Allah Azza wa Jal. Wij zijn de dienaren van Allah Azza wa Jal. Wij zijn degene die onze bloed, zweet, tranen, financiën moeten uitgeven omwille van Allah Azza wa Jal, zonder daarvoor iets te verwachten. Barakallahu fikum. En wat we ook leren van het verhaal van Nuh alayhi salam, is dat er verschillende stijlen zijn in het uitnodigen van Allah Azza wa Jal. Soms openbaar en soms privé, maar ten alle tijden moet de focus liggen op de tawhid, namelijk het aanbidden van Allah Azza wa Jal alleen.
En van het verhaal van Nuh alayhi salam leren we dat jij een heel goed persoon kan zijn. En dat mensen jouw da'wa accepteren. Maar dat jouw eigen vrouw, jouw eigen partner en je kinderen soms niet in jou geloven. En dat ligt niet aan jou. En Allah azza wa jal zal jou belonen. En wat we leren uit het verhaal van Nuh alayhi salam is dat de meeste volgelingen van de waarheid de zwakkelingen zijn. En niet de celebrities. En niet de bekende mensen en de mensen van status. En de koningen, presidenten en prinsen en de rijke lui. Waarom? Omdat hun iets te verliezen hebben. Dus het is heel zeldzaam dat zo iemand de waarheid accepteert. Maar als dat gebeurt, dan is het resultaat ook heel groot. Want vele mensen volgen hun. Dus zoek niet naar roem. Zoek niet naar aandacht of rijkdom. Maar zoek naar het pad van Allah azza wa jal alleen. En wat we leren van het verhaal van Nuh alayhi salam. En van de verhalen die zullen volgen. Is dat als de bestraffing van Allah komt. Dat overleving kansloos is. Maar zoals je ziet bij Nuh alayhi salam. De bestraffing is gekomen na 950 jaar van da'wa. En vaak voelt een mens zich veilig. Een mens die voelt zich veilig wanneer je vandaag wordt gewaarschuwd en morgen en na 1 maand en na 1 jaar en 2 jaren, 5 jaren, 10 jaren. Dat mens zegt pas op, je gaat je toekomst verpesten. Als je niet studeert, als je niet je best doet. En belangrijker dan dit alles, als je niet 5 keer per dag bidt. Als je Allah niet gehoorzaamt. Als je niet de juiste sunnah volgt. Als je niet de juiste kleding draagt en wegblijft van de zina en wegblijft van de rente, etc. Je krijgt de vervloeking van Allah azza wa jal. Een mens is soms bang, 1 keer, 2 keer, 3 keer, maar daarna voelen ze zich vaak veilig. En wallahi, degene op het moment dat jij je veilig voelt van de bestraffing van Allah azza wa jal, op dat moment ben je vernietigd. Op dat moment ben je weg. Want als de bestraffing van Allah azza wa jal komt, wallahi, dan is het onomkeerbaar. Dus pas op voor de bestraffing van Allah azza wa jal. En denk niet, het gaat al 10 jaar goed, of 20 jaar, of 30 jaar. Dit is lang bij ons, maar bij Allah azza wa jal is het niks. Nuh, zijn volk, die hebben 950 jaar gekregen. Maar toen de bestraffing kwam, was het erger dan een tsunami. In 1 keer waren deze mensen weg. Letterlijk uitgeroeid, behalve de gelovigen. En deze gelovigen die kregen geen kinderen. Alle nageslacht na Nuh alayhi salam is direct van Nuh alayhi salam gekomen. Dus in onze bloedlijnen, in onze voorouders, zitten in ieder geval 2 profeten. De eerste daarvan is Adam alayhi salam en de tweede daarvan is Nuh alayhi salam. De eerste boodschapper van Allah azza wa jal, die uitnodigde tot het tawhid, tot het aanroepen van Allah azza wa jal alleen. Dus Allah fit tawhid. Probeer Allah azza wa jal te aanbidden hoe hij wil. En het belangrijkste van dit alles is aanbid Allah alleen. Want naast hem is er geen één die het recht heeft om aanbeden te worden. En laat je niet gek maken. En laat je niet van de pad afslaan. Wees geen zwakkeling als een ander je uitlacht. En als een ander zegt, waar ben jij mee bezig? Dit is een nutteloze weg. Want dat dachten deze ongelovigen ook. Toen Nuh alayhi salam een schip aan het bouwen was, midden in de Sahara, midden in de woestijn. Zij lachten hem uit en zij zeiden, dit is nutteloos. Maar het was zeker niet nutteloos, want het bevel kwam van Allah azza wa jal. En toen de overstroming kwam, toen was dit schip het nuttigste wat er bestond voor Nuh alayhi salam en zijn volk op dat moment. Dus Allah azza wa jal, die doet niemand onrecht aan, maar de mensen die doen hunzelf onrecht aan. Dus vrees Allah azza wa jal en vermeerder jullie gebeden en de goede daden, onze goede daden, want weet dat dit leven kort is. Nuh alayhi salam, die leefde dus 1000 jaar. Hij werd gevraagd, hoe heb jij deze dunya ervaren? Hoe heb jij deze dunya ervaren? Want het is een man met veel ervaring. Hij heeft 1000 jaar geleefd. Hij zei, wallahi, deze dunya heb ik ervaren als een huis met 2 deuren. Ik ben via de voordeur naar binnen gegaan en via de achterdeur naar buiten. Via de ene deur ben ik naar binnen gegaan en via de andere deur naar buiten. Yani deze hele dunya is net als een wandeling
door een huis. Via de ene deur erin en de andere deur eruit. Zo snel was het gegaan, gevoelsmatig voor Nuh alayhi salam. Nuh alayhi salam, die zag een keer een vrouw huilen bij een graf, omdat haar zoon maar 300 jaar is geworden. Hij was ongeveer 300 jaar geworden. Nuh alayhi salam zei tegen haar, huil niet, o vrouw, o dame, huil niet, want er zal een volk komen aan de einde der tijden en hun leeftijden zal slechts tussen de 60 en 70 jaar zijn. En dit is onze ummah. De profeet sallallahu alayhi wasallam heeft gezegd, a'maru ummati bayna sittin wa sab'in. De leeftijden van mijn ummah zijn tussen de 60 en 70 jaar. Gemiddeld wordt een moslim 60, 70 jaar. Weten jullie wat deze vrouw zei? Zij zei, wallahi, als ik zou weten dat ik maar 60 of 70 jaar te leven had, dan zou ik mijn hele leven in 1 sujud blijven. Zo weinig vond zij onze leven, barakallahu fikum. Dus dit leven is kort. Kijk naar degenen die lang hebben geleefd. Zij zijn verdwenen. En zij hebben ook de bestraffing van Allah Azza wa Jal meegemaakt. Degenen die niet in God geloofden, maar de gelovigen die zijn bevrijd. Dus wees net als Nuh alayhi salam standvastig op de tawhid, al ben je alleen. Standvastig op het geloof, al duurt het honderden jaren lang. En wees blij. En jij zult zeker blij zijn wanneer jij de beloning van Allah Azza wa Jal ziet, het paradijs. En de ongelovigen die zullen dan zeker verdrietig zijn en spijt hebben. Maar op dat moment heeft spijt geen zin. En wie het laatst lacht, lacht het best. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fik. Jazakallah khair, Nachi Mohammed. Barakallahu fik weer voor de prachtige lezing. En inderdaad, wie het laatst lacht, lacht het best. Inshallah mogen wij jullie ook weer verwelkomen in de room van vanavond.